komt jongen. Nou, dat kan wel, hè? Nou, dan maken we wel het werk, joh. Ja. Er is een kringel op winkel Nageres en mijn mem en kwam hem helpen dus altijd. Mijn mem is 84 en kwam hem is 80 en zij zei ze altijd, hun leven is gewoon leuker worden. En ik ben heel skien, heb mijn mem mij dus leerd, dus alles wat in de winkel komt is super skien. Met afwasken en dan komen ze vreeds om 12 uur en dan de hele middag echt tot 4 uur is het erop. Maar je helpt erbij aan wat, hè? Ja. Want je komt heel zo'n spul binnen en dat is net altijd zo'n kind. Dus dan gaan wij eventjes gezellig afwasken die erg. Hoe zitten we de hele week thuis nog? Ik woon bij Zeden. Als je alleen nog binnen, dan ben je thuis. En ook, je ziet eens wat horen mensen. Ja, en praten we eens even maar wat leuk. Nee, wat een mooie baas. We hebben een hele beste baas. Ja. En als het nog eens net skiën is, dan weet het wel erom, hè? Is het zo? Ja, zij is het. Dus ze is keihard. Ze is keihard. En als het een linkshoekje aan mist, zo goed thuis ik net in de hoes als je dat een hoekje aan mist. Dat hoor je net. Dat je er je voort. En dan zeggen ze bij het kist om de bom, maar nee, dat kan niet. Nee? Nee, Dat komt toch achter correct. dat komt Heel correct. correct. Ja, Net ik wel zo'n niet denk ik. net vol. Nee, hè? Vol, hoor. Nee, Dan wij scannen we nooit. Nee, dat wil Nee. ik niet. wat verdikken het daar. Wij horen net een vervelend vanmiddag. Zal ik al. En dan zelf het huis ik vol met spul wat je wel komt. Nee, ze vregen ik willen zo. Ik ging eerst naar Jasko zo en hij staat uit Nagres. Nou, ik breng wat in Nagres. Ik ga niet uit Nagres. Nee, zo mooi de grap net. Hey, en als we nou bruine bonen eten? Ja, Met stoofvlees. Ja, lekker. En dan een sausje erbij? Ja. Hey, dat is goed. En een beetje pompoen erin? Ja, Hey, dat is lekker. Ja, doen we. Jullie verbouwen alles zelf? Ja, praktisch alles zelf. Er zijn natuurlijk altijd wel dingen die niet gaan. Want bijvoorbeeld een meloen heb ik ook wel eens geprobeerd in de kast. Ik ben dol op meloen, maar dat wordt echt helemaal niks. Maar over het algemeen ja. En dat betekent dus ook dat we, nou zeker vanaf, ik denk mei tot september wel, ja, helemaal niks meer kopen. Hè? Want jij eet gewoon alles uit de tuin. Dat betekent natuurlijk wel dat je soms, ja, als het seizoen daar is, 2, 3 keer in de week boontjes eet. En de courgette die komt ook nooit op. Dan heb je courgettesoep en je hebt gebakken courgette en je hebt gestoofde courgette. En op een gegeven moment denk je, god wat zou het fijn zijn als die plant doodging. Maar goed, op zich ja, we proberen het wel om het zoveel mogelijk zelf te doen. Maar helemaal lukt natuurlijk nooit. Denk deze. Daar gaan we het ook over. Fred, die bonen koken, dus die kunnen wel in de hoi madame. Oké, zal ik even doen. Ja. Goed, deze gaat in de lijn. Ja, die zijn goed warm nu, hè? Hoe kwam je nou op dit idee? Nou ja, het is eigenlijk gebaseerd op de oude hooikist. Hè? Die werd vroeger gebruikt. Echt een kist met hooi erin. Er konden 2 pannen in uitsparingjes. En dan bleef het eten voor de mensen die op het veld werkten daarin warm. Toen dachten we zelf van, nou ja, je kan zo'n pan ook gewoon in je bed zetten. Met een wollen dekbed gaat dat prima. Maar ja,
Het is 1 keer gebeurd dat soep nog in bed stond toen ik zelf instapte. Nou, dat is niet handig. Nou, afijn, toen zijn we dat langzaam verder gaan ontwikkelen, want ja, dat duurt even voordat je dat idee helemaal uitgekristalliseerd hebt. Ja, en uiteindelijk is het een heel klein, handzaam dingetje geworden, wat in ieders huishouden en in ieders budget past. En ja, we zijn er zelf heel erg tevreden over. Het is relaxed koken, je bespaart de kookkosten mee. En nogmaals, als je 's ochtends bijvoorbeeld je bonen opkookt en in de hooimdam zit, dan kan je lekker gaan werken. Kom je 's avonds thuis, dan zijn ze gaar en klaar. Nou, ben benieuwd. Het is wel heet. Je moet er wel aan denken, hè? Dat je altijd het ziet er goed uit, hè? Oh, lekker. Heerlijk. Nou. Nou, Proost. proost.